Hij wordt vervelend op den duur. Praalhanserijen. En antwoordt niemand hem? Laat mij met hem betijen. Let op hoe ik die vent een lesje geef. Meneer. U hebt... hebt... een neus. Neus. Die zeer groot is. Zeer. Ha! Is dat alles? Hé. Hoe kort? Laat mij u leren dat ge op mijn neus, jongmens, langer kunt preluderen. Bijvoorbeeld. Agressief. Was mij zo'n neus vereerd, meteen en sans pardon, moest hij geamputeerd. Of vriendelijk. Als u drinkt, moet hij kopje onder raken. Wanneer u eens op maat een neuzensteun liet maken. Beschrijvend. Het is een berg, een rots als Perpignan. Wat zeg ik? Perpignan? Nee, als de Mont Blanc. Nieuwsgierig. Waartoe die dat voorwerp met twee holen? Penhouder, les jumeaux, foudraal, voor twee pistolen. Gracieus. Ach nee, mint u de vogeltjes zozeer dat u in deze stok tot zitjes trekt, mijn heer. Hulpvaardig. Hoofd rechtop, pas op dat het niet zakt dan u door zulk gewicht op zwaar voorover smakt. Of teder, ach monsieur, geeft u hem toch een tentje, dat hij niet door de zon van kleur verschiet, het ventje. Pedant, het dier van Aristophanes alleen, de hippocam elephanto camelos, naar ik meen, had onder het voorhoofd zulk een berg van vlees en been. Of zwierig. Zeg eens, vriend, kan ik daar mijn jas afleggen? Is dat het nieuws? Die haak? Heel handig, moet ik zeggen. Hoogdravend, zalige neus. Gezegend bovenal, bij geen wind vat hij koud. Tenzij bij de mistra. Bewonderend. Wat een pracht parfumerie-reclame. Eerbiedig. Hier moet men het spreekwoord wel beamen. De gevel siert het huis. Naïef. Is het u bekend of men het bezichtigen kan, meneer, dit monument? Of boers. Hé, hey, maat, is dat een neus? Loop heen, kapoen. Dat is een kalabas of soort van dwergmeloen. Praktisch, verloten man, de hoofdprijs is waarachtig. Ten slotte stervensdroef, helpt Pyramus indachtig. O neus, o boze neus, die schond de harmonie in het aanschijn van uw heer. Dit, ongeveer, jongmens, had u taal kunnen wezen wanneer u geestig was en enigszins belezen. Maar geest, daarvan kent u nog niet het bestaan. En lezen kunt u alleen de letters van uw naam. En weet dit wel... Mijzelf bespotten doet mij goed. Maar nimmer sta ik toe dat het een ander doet. Ah, wie komt? Laat nu maar. Dat air, die toon, die blikken van zulk een lompe vlerk. Met linten aan nog strikken. Nog kan te lubben zelfs of handschoen aan zijn hand. Ik ben van binnen, niet van buiten elegant. Al doff ik me niet op met lubben en lint per meter. Minder koket dan u, verzorg ik mij toch beter. Zo ga ik nooit op straat of heb me vergewist. De vlek van een afgrond is van mij neer geweest. Mijn ziel goed schoon en niet door leugens aangevreten. Geen smoezelige moraal of een verkreukt geweten. Dat alles blaakt en blinkt en hierin hul ik mij. Een smetloos kostuum, snip, onafhankelijk, vrij. Ik blijf met linten en kant, met daden opgetooid. De geest vijmscherp gewet en vaardiger dan ooit. Knevelsgewijs gekruld treed ik vrijheid naar voren. En doe de waarheid klinken als rinkelende sporen. Hengst, limmel, belachelijke vlerk. Schof de jak. Aangenaam. Cyrano, Savinien, Hercule de Bergerac. Hans Vorst! Ai. Wat? Heeft hij nog meer? Ai, ai. Wat scheelt je, man? Ik heb mieren in mijn degen. Oh. Voilà. Ik onthaal u op een prikje pril en teer. Dichter! Ja, dichter, ja. Zo briljant, meneer, dat ik tijdens ons duel 1, 2, 3 een ballade improviseren zal. Een ballade? Lijkt me heeft geen flauw idee wat dat beduidt. Hé, een ballade is een lied bestaande uit 3 strofen van 8 verzen. Oh! Die wordt besloten met een opdracht van 4. Ik wacht uw degenstoten. Terwijl ik met u vecht, maak ik er u zo een. En bij het laatste vers, dan tref ik u. Nee! Nu. Ballade op een duel, dat in het Hotel de Bourgogne. Mijn heer de Bergerac had met een groot karonje. Wat is dat als ik vragen mag? De titel van het lied. Wacht, dat ik mijn verzen kies. Aha, ik heb het. Ja, stilte, stilte.
Voor eerst een salut dan met Stasi, zoals het uw rang ons gebied. En garde. Maar eerst nog met gratie mijn hoed af. Mijn mantel los. Zie. Het begin zij een speels preluderen. Opdat u mijn verzen geniet. Eerst moogt u mijn stoten pareren. Ik tref u aan het eind van het lied. U toont wat te weinig variatie. Verwoed, de ballade mij het niet. Reeds had u de reïncarnatie. Een nieuwe en een beter verschiet. Kalkoentje, waar zal ik u laderen? Ik zoek vruchtloos een vruchtbaar gebied. In de zee of in hogere sferen. Ik tref u aan het eind van het lied. Uw buik is mijn klingend temptatie. Wat bibbert u als een riet? En waart u die krijt witte fasie? Tik-tak, loze schelm. Foei, bandiet. U wilde mijn hart perforeren, maar het trof niet aan lucht die vervliet. We blijven niet zo badineren. Ik tref u aan het eind van het lied. O, prins, wil tot God u dan keren. Smeek hem om vergifnis, want... Zie! Paran, Koepeer, fijnste passeren en trots. Aan het eind van het lied. Bravo! Geluk gewaagd! Bravo! Mijn compliment! Een kapitale vent! Ja.